Ik kom af van Limburg. Dag gouverneur, dank u wel. Wie belangrijk is het op de hete stoel dat de Vierdaagse Auto Limburg trekt? Nou, dat is heel belangrijk. De Vierdaagse is natuurlijk een top-evenement en dat huurt in 3 provincies eigenlijk plaats te vinden. Ja. En ik vind het geweldig om de Limburgers goeiedag te zeggen, maar ook al die anderen. Het is gewoon een feest. Heb je zelf al wandelschoen gekocht? Ik heb al lang wandelschoen, dus, maar ik moet wel oefenen. Want ik heb gezegd, als ik een keer met gaan lopen, moet ik het wel lopen. En dat is altijd het punt. Ik heb een vlaggetje van de gouverneur gekregen, een Limburgs vlaggetje, omdat ik Milsbeek en daarmee Limburg zo ga verlaten. Maar vanochtend kwam ik ook natuurlijk Limburg binnen. We zijn gestart in Nijmegen vanochtend om 4 uur. En nu een paar uurtjes later arriveren we in Limburg. Voor mij is het wel een fijn gevoel om toch een beetje terug te zijn op eigen bodem. Alleen valt me altijd op, dat is me in Plasmolen Moog zeg ik tegen heel veel mensen: goedemorgen, ik hoor dat ik in Limburg ben. En dan kijken mij aan alsof ze water zijn branden. Dus er wonen toch heel veel niet-Limburgers in Dijkland. Het is genieten, maar het is toch ook af en toe afzien. Valt wel met. Ja. Als die al door oefent, dat doen we zodat we nu kunnen genieten hoor. Nog een klein stukje in Limburg en dan Gelderland en op naar Nijmegen!